is my pijn man. Maar ik waardeer het. Ja. Waarom? Ja. Dat is voor die meisjes man. Wat mij hart zo geprikkeld man. Maar ik is die worry. Laat het komen. Ja. Ik zie nou die pijn in je oor, baby girl. Mijn hart is aan gebrek en ik weet ik zal fijn wees, ja. Die pijn is aan zeer, ha. Ik voel het al nou in mijn kop en ja. Mijn hart is aan nou bij en zeer, ha. Ik wil aan nou voor jou proberen, ha. Ja, ik wil aan nou proberen. Ja, ons begin die eerste dag wat ik voor jou gezien heb, voelen ze mijn hart zijn op jou vlammen vatten. Hoe fame voor jou gaan, is er nog altijd je hart pijn. Met mijn toekomst en met jou bouw, jammer die pijn, wat ik er nog gekost. Daar is nog mijn best, laat ik er graag die hang aan je vingers zetten. Ja, die hang aan je vingers zetten. Alsjeblieft, geef me een kans, ik is het eigenlijk voor jou. Ja. Lief voor jou baby, ik heb dan gezegd, zij is wel net games met mij. Ja, zij heeft dan gezegd, jouw liefde is het speechless. Wat dat ik kan nou gewacht verdienen. Ik ben lief voor jou baby girl, zij is nou alles aan mij. Ja, je hebt gewacht verdienen. Allang al, zij wil mij allang al geloosd voor een ander man. Voor een ander man, bijna wat ze lief voor mij. Zeg mij nou, baby girl, was het dan nog niet lief voor jou niet? Ik heb dan jou bitter zo fight voor een lodi. Maar dit ik laren, dat voel aan zo'n mannen. Ja, dat voel aan zo'n mannen. Papa, dank je nog voor alles. Zij is nog met van Ali David. Ik al zo nou gestakken, ja. Zet mijn spaar, nou weggevat. Sinds wat het zij nou weggegaan. Ja, mooi dan maar lopen en nou aan die pad. En weten wat om me van het te zijn. En dan nou je altijd de oor nou ha. Zeg je mij dat de door maar toen loop ik er samen naar aan. Dan kun je wat biggies, vaak aan de naam en wat dat zijn noemen. Zeg je ja, dit is nou van mij. Toen loop pas nou aan bijna batos, bijna dia gemaakt. Alsjeblieft, me mij dan los in mij zie. Ik is echt lief voor jou, echt lief voor jou.